Kom maar Ivan, jy speel goed Ivan. Hulle sê is dit. Tackle hom! Tackle hom! Ek is styf. Ek's baie styf.
Čajky, ty můj bere kamera chalupě, čajky koupí. Víš co?
That's it, back, back, go back, go back, go back, go! Guys, offside, going wide. Back to boss. It's a tippy. Hopefully ball will Stop blowing, stop blowing! Thank you.
Okay. Papa, wat nog meer raakjes? Let's go! Rugby is een schitterend sport. Rugby is een schitterend sport. Wat is het verschil tussen rugby en andere rugby spelen? Wat is het verschil tussen rugby en andere? Trusten, nee, dat is niet. Ik heb nog niet uit. Ik heb ook eens zo. Lekker niet zeggen. Ik heb zo lang van. Two friends of his. Black Charlie, jullie kijk, Charlie, jullie kijk. Go, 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 ga door. Zandertje!
Ja. Jullie moeten saamtrekken vorentoe gaan. Vinnig, Ibi. Ons moet jullie doorkrijgen. Zo, doorkrijgen. Jono, begin. Trek je hier per jaar op de